Ja, alleen achter de goal. Maar ja, voor hetzelfde geld brengt dit gewoon even maar. Blijf van het gas, want in het stadion van ADO Den Haag maakt de kunstgrasmat plaats voor natuurgras. Het laatste deel is woensdagochtend ingezaaid. Ja, het is echt een mooi gevoel. Het is echt een lang gekoesterde wens van ADO Den Haag. Ja, daar ben ik heel trots op. Eindelijk weer terug naar natuurgras. Eigenlijk moet je wel, vind ik, wedstrijden voetballen op natuurgras. Natuurgras is in alles gewoon het beste. Je voetbalhart gaat er sneller van kloppen. Het heeft ook heel veel sportieve profijten, kan je daarvan hebben. Dus wij vinden een club als ADO Den Haag hoort gewoon natuurgras te spelen. ADO hoopt dat het natuurgras helpt om meer spelers aan te trekken. Sommige voetballers willen namelijk niet naar een club die op kunstgras speelt. Gevolg is wel dat het eerste elftal ergens anders moet gaan trainen. Al ziet de directeur dat niet als een nadeel. Op één kunstgrasveld, om daarop te trainen, met 26 man, dat is verre van ideaal. Dus wij vinden sowieso dat je op minimaal 2 velden moet trainen. Om de intensiteit wat hoger te krijgen. Dus als je dat zo bekijkt, dan is het wellicht toch geen nadeel. Als trainingsaccommodatie wijkt ADO tijdelijk uit naar het Prinses Irene Sportpark in Rijswijk en de vrouwen naar de velden van SVV Scheveningen. Het uiteindelijke doel is om in het Zuiderpark te gaan trainen, maar daar moeten nog wel wat dingen voor geregeld worden. Wij hebben op het hoofdveld een kunstgrasveld, zeg maar, vlak voor het gebouw. Voor ons het beste zou zijn als dat ook een natuurgasveld is. Dus dat is even een voorbeeld om te noemen. Er moeten wat kleedhokken bij, er moeten fysio-mogelijkheden bij. Nou ja, alles bij elkaar hebben we nu gewoon gezegd. Het is net iets te veel om dat op korte termijn te regelen. We moeten daar net iets meer tijd voor nemen. Ja, wanneer gaat hier de bal weer rollen? Ja, dat is nog steeds de vraag, hè? Er zijn natuurlijk heel veel gesprekken op dit moment gaande. Er worden veel ideeën worden bedacht. Maar uiteindelijk is het toch echt de RIVM die leidend is in samenwerking met de regering. Dus ja, wij zijn nog steeds in de wachtkamer en wachten netjes op uitsluitsel.